de goedjes kist oele en dan dikke mis. Peetjes bonda. Oh, zeker. Ja, ten nou zo als hem zijn tasje. Ach, zien ga je een kaart dus de mag ga je kan mag. Kijk. Geen tijd meer bij Ben Ian. Ah, hem heb ik zien. Oh, zeker. Zo famous kunt de geugel in erbij Ernest Carrao. Heel als hem ze kunnen goed geld. Hij is zo naar sociaal gaan zien. Hier is een principe. Wat is dat wel een doodje gaan zitten voor de. Gewoon vet. Kirsten? No. Nee, Royer. nee, ach, Peetsen. Oh, beter. Hoi. Waarom mag ik hem duren voor de goede. Dan had ik Hoi. wel een zin. Hoi. Hij is die kindje. Dan nog eens. Daar nog iets. Ik is oké. Ik is down. Catch hem erop down. Dan mag ik vragen. Oh, als een jam doe is. Oh, oké. Waar Paul zit je nou als een jam doe is. Kom ik er wel op uit. Wel, found on nog met de pikking on nog. Hij is er nu aan het RSC geweest. Moeders. Moeders, hè? Ach, daar heen, zo naar het RSC geweest. Zo. Oké. Hij is, zit bij een beetje voor mij. Ben van mijn. En je, voor mij heen. Perak ben bij mij. Hij is die kindje, weet je ze met de vasie. Ik ben echt wel een 4 jaar. Oh, oké. Hij is Jane Swonjeke, weet je ze. Wel, die ik huis, je kunt toch ook, wat we spelen bij mij heeft, als je huis, eeuwen en stelsten van een huis. Eeuwen in de kou. Wat we spelen bij mij heeft, is je pas. Oh, nee. Hij is sketchen erop, hoe is hij? Hoe is het met mijn broer? Zo. Hij is, ga je, dat ook al misschien goed. Ga je, in Boston, ook in Treasure Williams in Boston. Terwijl je ook? Zo. Zo. You call them in Gaelic. Yeah. And a special name for them? The Gaelic? Well, no, I have no special name for the Gaelic. For what now? Mosquito. Oh, for the mosquitoes. No. Kulak een Enig. Enig, hey. Ja, Kulak Enig. ja, een Enig. Hij zei eeuwen weet. Ah, daarbij heeft ze. Oké. Hij is, Katje Jeffy,
Catch and drop guests, catch and Jeffy. Hoe is het? Maple Brook, goed, hè? Van, Is Jane Penny weer Ben Ewan. Isper. Oh, sorry, ik was ook klein. Is zo'n Maple Brook of Asia, goed, toch? En nou, maar shoot ik. Oh, sorry. Oh, zin een kaartje te haken in je responsibility. Hoe hebben we die dingen? Oh, hey. Okay. I guess wel kun je dat even in de great grandparents zakken. Ik kun je met mij zien, dus ik kun je met Isper, ik kun je met elkaar heen, wat maar blijven is maar een beetje mijn koers. Jamie en Ian uit Ewan. En mag ook eens, maar geëerst en zo is van de huis. En dan thuis, je mag het. En de goos, en je met het blokken wacht, en was je gieten, go. Oh nee, go. Hij heeft gewist dat ik mag komen, zo is het. Van de huis, hij was, hij had mijn huid gemaakt. De goos zit dat Kingsville? Go up, Kingsville. Sorry. Maar, En de rook Ian en zijn doe je zo. je mag ook eens, oh, look, ik ga hem. Hier is er een ouwe. Dat zou hier zijn, dat is En ik had gelukkig een beetje zorg. Kon je echt met mij. En ik was jaren bereiden, jongen. En ik periode bereiden, hoe is periode bereiden en dan kreeg ik niet. Dan ik periode en we kennen het, nou is het een huis. En ik was, en ik was toen mag kon nog eens. Allen mag kon nog eens. Tom mag kon nog eens. En ik dacht dan nou, Oké, ergens zo ver uit Ouwester. Je zin er verder Ouwester is konnig. ja, Kijk. Ouwester mag konnig hier. ik kan niet kennen. Hier niet kennen. Ergens hij toch nog goed hier het. Ja, Hij is te gek. ja. Hij is hem kooi. Ergens Jim Hurst in jouw doel, ik had hem pijnlijk. Een motor. En zelfs zo zin hij gewoon echt. Kon je, Kwam niet zeggen. kon je gaan, dat zijn dat moet of dan kon je gaan. Kon je gaan, dat is niet van dat is gek. En daar uit je maar die geest, maar Kijk eens, een goeie over hier, ik was er nou handwees. Maar ik heb de instituut. Veel keer heren, misschien, want zo zeg hem in de instituut van jullie zakken toch. Ach, ik heb de instituut goed ik. Sorry. Kijk eens, dan zien ze er niks zien. De tanenwoordje had. Ik was eigenlijk aan. De instituut. Oh, de tanenwoordje. Van.
Agus ar sé féin riamh a gopur an áit a chorach an fáha fan taí. Wel, yr ogliad, a mi mynd gampach yn mhwys, a mi stilbedor, ach fi'n cyfiechu o'r fesgr, fi'n gysgys chechad. Agus, That's another camping. ar o campit y fecyn dwi'n stilbedor, ach na Lumberman, mae hwys gyda sio heis, Riverdinnis. Graag je brieven voor van in Sydney naar Halifax. Ar ook, a mi Halifax toch al mi cwpi fawn, a mi iawn. I left the door open and the son of a gun got in. It doesn't take long. It takes one to torture you too. Yeah. You could get Mr. McCanker's mailing address would be great to him. Yeah, okay. Yeah. You can just get it over that anyway, so that's what I come from my name. Okay. Okay. Gedoor je nog goed zien in een tasje. Heb je er toch goed? Kist naar jou, dat is. Ik niet meer wat pijn. Trapik. Ik is James one you can have. Mag keggen. Huur mij. Agus huur me mij. Kon jeggen. Huur me hem weer staan nog eens. Ik heb weet dat ik stelen ben is. Trapik in de machine. Maar Patrick in de machine. Ik kan je zwaar. Ik moet het bij ook eens nog eens. Oké. Ik is misschien terug toch of zo. Ik is catching erop dus. Maar zo hier is het heel uit. Als ze nu twee. Zoals ze nu thuis. Ik is Jay en als je bekrijgt hoe zat. Een twee hoe is dat? 1956 or 1955 or 56. Weer geen raad. Goed terug in de wereld. Ik is niet een wat op de raad de hoe is een twee. Tja, Nee. zo is. En ik mis, I suppose this fellow knows. Knows the Birdie Chisholm and Donald Chisholm. Working on the road. I think so. Chisholm Construction. Ik ga je toch al aan de schaal. Right. En dan gaan je net een beetje rief. Well, in zijn kampje, maar goed. Ook met zijn ouders, paar jaar ouders, ga ik veel niet als een, wat pas je veel niet als een houden, zo Sunset Manor. Als je begint gaan rouwen, je met een jonge Hanneke zo, Patrick Pijnings, en ik, wie. Zo. En ik Patrick aan en zo, mis, zijn ik gelicht aan en verwilligen nemen. En is het waar het kaartje gedacht, ach waar Patrick aan, als zo gezorgd kan net ik niet speelt, en dat is het. Laat me elkaar kuttig kunnen pijn, ze pijn weinig, als het een goed bewoning met peet is, net ik niet. Patrick Pijnings is een paus, want hij had een. Oh ja, waar. En zo ga ik goed. Nou, een gildag gedaan, waar pas ik als John doe is, waar een bunny en zo ga ik. Koop er was in. Hier zijn het. Nee. En dan weer een dag. Dan. Ik koop er rood aan, paus. Pik ik aan nog bij je moeder. Ik scoorde wij gewoon echt heen. Ernstig. Sint-Jan doe ik. Ernstig.
Rotuin is een uit zo met heilig een keer zo. Wel, wat verlang is, ach, en nu vind ik wat gezorgd, geloof, ach, wat wil ik hier zie gewissen. Als wat verschrikkelijke leven, zo nuance, gevat die Riverside gejuw, waarom de moederstem is. Ik heb ten nuance, dat mag, ik heb ten nuance zo wakkerig. Maar hoe dat kwaad te gaan heb ik. Ze eten verlandig en nieuw inzinnig. Ik is een oude in een show. Maar als je me verlangt is, je kunt helemaal aan dasig. Ja, wat zijn? Ze Riverly the Inhabitants. Ga je Frans gelezen doen in een bijboek River Inhabitants. Ook Mr. Thomas gevestigd was zo, ook hij een kabel kunnen een holletje. Een holletje. Als je me verlangt is, ook een helemaal aan dasig. Ik is voor zijn heilig natuurlijk als een uit te schouwen. Paard door moeders. Waar paard door moeders, alles seks. Alles uurtjes. Want toen je hier zijn lijden kon je afstellen, maar hier zijn lijden heb ik aan moeder. En ik kon je zo als iets, toen je kon dan in middel en ik had daar klein uitweg. Klein melk. En nu is een plaagje, maar hier is het zo, ik heb daar een wees moeder. Ik had er al een tjene voor gelezen. Waar ook Cullen Kennedy's, waar we stuurtjes waar we bronnen met nieuws en plaatjes hebben. Ik is bij Cameron niet gaan zien, goed. Cameron is waar in de boskastje, waar het sminkt. Moet ook kijken. Kijk er niet. De kaart moet je gewoon zien. Cameron is hier is een Nederlandse troost. Jamie in kwam nu, zo. Mooi afstellen, ik heb Jim goed. Hij is kwam niet kijken. Heb je in kwintal again? Doe is gewoon je kaart. Heb je geen Rothschild? En je kan talen. Heb je geen kan talen? En ik kon je kaart. Zijn John Doe is. Als je ik heb kon je kaart zo hier is. Zijn houden. En een keer verder is je waar. Koop naar Frankrijk, Frans koop. Dan praat niet met een kanaal. Dan mag geroepen, geroepen moet waar een netje in hou. We zitten hier geschreven, wat nog jij? Zie je het een beetje naar hem de reis. Romane Tuinje voor de houden met bishop. Het brein is gerespect pijn. Romane en de vorige houden zijn van de Roos. Maar wat daar heel gaan we Oostermoor aan. Zo, moet je gewoon niet gewist, Schimmers Moor. Rood jij weer geen moor afgezien? Wel, Oostermoor, waar we in te bereiden netjes. Die is verder zullen het niet. Dus waar we in te bereiden, natuurlijk een keer te bereiden eigenlijk, ik Oostermoor. Ach, maar gewist het daar, nee, pas daar, hoe dat gewist ik.
Post ik ben jullie heb ik mis. Agus géis agus fásta bheantar a chu seach go tí agus a tíiste heúach éiscí sé chuideach. A dhé sa bhaine tua agus he í háha seo cáis agus bhéna dhéan an sa chuilte chaúteach agus thucaí gíide sa ní an cartúis san gíile me hacast muiste bhí an seach pá John seo. Séig? Chrá paraiste rí a bheith am chuirta seo, ró? Par sé an picú. An ag mór an sacriste a seo. As a paristeo. Well, a bhí an ciúb an paristeo ar fórna go éan ach ag dá hacast Mr. Don McCaig, Mr. Don Shistop, who was raar bestuurwitjes. Lees na hackers toe was het team out, mevrouw. Pumpkin, zijn paristje met jullie gebruikt. Mes een vreemd gezien. Mijn paristje met ga ik in jullie rondjes zien. Maar Larry's River, could you rondjes zien? Zeker. Kun je net je ziet ergens famous zoals een liste waar je mijn naadje hoe goed zo. Wel, een uurtje gezien. Ja, goed. Goed, een uurtje gezien. Kun je net even kindje Henjamin zijn? Wat jij gaat er de naadje zo heen. En je klein deel met een pasje gitter. Brai River and Hamptons for the show. Sure. I get on garlic too. Brai, own Hollywood and Sure. En heb ik het jullie Brai naar heen? Sure. Ach, en een bay was je Upper River and Hamptons. Sure. Wat jij gaat dat wel een bella kan je heen hier. Hoe in de vaarste de Brai naar heen putten? Maar dat gaat zeker ook. Maar het pakt is echt een schiers. Schier Foster is ons aan de Cleveland erbij. Maar dan ga je zien, Foster is eigenlijk Princeville. Kingsville. Van Noors en dan ga ik Glendale afsteken. Dat ga je Foster. En nou de Noors in het. Dan gaat het naar Henjamin zijn naar haar. Als je het gedaan, dan ga ik hem pas. dan ga je Foster is bij Broek. Wacht even. Mijn bij was weer Kingsville. Heel lang ook. Maple Brook is. Kolbashin? Heel lang, John Dan. John Dan nog kijken. Ja. Goed. Jimmy en Howard Glenora. En nu is het iemand hoe we zien hebben. Toen je en een hoek had, dat was een John Doe, is en een nieuw. Een goedje brief had de grein clown en oor. Gewoon. Wel, Barry, Barry de Paring. Ze zien Barry, Kingsville, Barry de Paring, heel Queensville. Agus en je ridge back. Ze ridge back in Russia. Catch a rope in is a ridge back. Wel, we doen uit te gaan maken pijn, maar uit de toekels, uit de tonnen machines, uit de Quinnewijs, uit de Liest, uit de John Broy in de wereld. Oh, hey, ga vatten zien. We zien drie moos in de vrouwgazins. Een dream. Maar het hoofdstuk een broeg, ik kijk aan Charlie.
Maar het is Johnny Eddie, dat gaat niet. Ook de zoals een broertje. Oh, hey. Er is motor Richard. Je ziet een gapjes dat er is. Twee ook. Zeker. Als je ziet me een wijn en zo. Wenn garam, ben gewoon een vuur. Als je zegt, boys, nou ja, hoe ze nu zien, wel en je bent, Kwestie wist de schreeuwen. gaat je wel zien dus. Ik hoor als een Mitchell, dat is zo mogelijk ben ik. Wel, en je met boys spelen. En nu is er nog meer uit de geweld, dan ga ik gewoon met een lief. Als je Jamie een, dan kun je roeien. Wel, dan rijd ik met in een roer, hoe is het zien. Als je met pijn, als je pijn klein deel, wil ik dat is. Zeker. Maar je cool, dan zou ik kwam ik je vrij. Oh, Peace, hoe is het? Zijn ze vast gewaard, in een roer. Kom beter nu. Gewoon weg in je mond. En ik heb van zijn doel is hem uit de kaas geluisterd en ik een finishje bedacht. Maar kaasje mag hier is West Legemsley. Dat is in de fase uit jou hier. Had de huis gewist, ik is komen hier. Gewoon meer aan de geugel in leed. Dat je green wou. Hij zei Hoe is je zin hier? gewoon. Jens Francis, Brad Matt. Jens Essengal. Ik kan ook kort kunnen zien. Across de wijn zien. De jongens die uit China. Ik zit erbij, dan zeg ik er in het huis waar ik woon zo. Kort kunnen de geer. Zo. Dat is nou waar wij mij. Hoe is je zin hier? Ja, gewoon. Hoe is Francis kan in Grey Moren? Wachter zin. Moet even Ergens ga je geweest bij Torst tea ginger. Ja. Ik geloof in kan je naar bewissen. gisteren. Jimmy hier is aan een principle. Terug. Piesbeck hier is uit de Roy. Een drachertje aan de zin. Wachter een drachertje. Maar toch het nog een stuk. Oh, toch het geleden is. Ja, toch het geleden is. Dat is gewoon kledig. Iedereen mag gewijzigd hebben. En zijn dag, wat zeg je ook al, wat zijn dag je thuis. Oh hey, dat is een kerst, hè? Zo. Maar geleden mag gewijzigd hebben. Ik toch over iets, dat staat het een beetje. En dan geleden ik toch over iets. Ik toch over iets, hij wordt gegrikkeld is. Ik sta gewoon niet trouwens. Hier is ze Ja, ik ben nog klein. gewoon vuilen is. Ze dan was, dat hij eigenlijk helemaal klein. Dat kan hem toch gebeuren gewoon. Maar dan heb je met jou maar klein, jij klaar, jij kan ze nieuw. Dat is Roger vrij hier is ze. Dat is vrij toch nog klein, maar het water, dat. Al op weg naar dat einde toen. Had ik dat dan ook, dat ik om mijn koers, had ik dat dan een China toe, na dat. Had ik dat een jaar of trouw, zo'n beetje, ik denk dat ik trouw. Had ik dat een jaar of trouw, zo'n beetje, ach, maar als ik wat gespeeld met een zie ook.
Go je voor een toeriste, dan ga je maar saas. Dan is ook hier schijn. Hoe, Je goos is je mee. want ze heeft toch niet gekleurd, man. Hoe gaat het maar te zien? Het missen. Dus wij komen dan een uurtje, hè. Dan krijg het iets. Ja, zo klein landjes gaan ja, kussen gaan bij. Ik heel mast uit de boek. Dus wat ik moet aan de huisje als ik. Nee, dus groot. Kom eens zo kwaad. Maar waar? Oh ja. Gewoon verder niet bij. Dat het huis was een rutje. En je kan respecteren, en je moet toen nog elkaar. Toen nog gegaan, waarheen, waar speelde ik een CEO aan. Hoe we er hier weesje bij hem. Heel ik kwam leren, gewoon dat merken is vrolijk. En het was mooi. Heel ik Luca kwam leren. Heel ik zegt dat morgen veilig is. Zo'n beetje toen je boven warm ja. Je ziet niet dat jij bij een de Eeuwen Moor. Uit krijgen. Ach, Eeuwen Moor helemaal hoekerig. Sorry. Daarheen komen ze kwaad. Oh, maar. Zijn prijs. Prijs 6 voor. Ja. Zo kun je net als 6 voor. Gewoon niet, je hebt het met. Ga kijken met Eeuwen Moor. Die Eeuwen Moor is een nachtpark in Nikkels. Nou, ik kijk met Eeuwen Moor, maar. Je zegt dat toen je wij. Of toen je koud, toen je mooi uit kraan speelde ik een ziel aan, toen je koud kasten kwam. Hij is bijna hier, dat kort je goed. Waar, maar hier, dat goed toch zo. Goh, zie je rief. Goeie. Ach, hoe die is. Jamie en Cohen bij mij in nieuw. Houden het, dat is een rug. Wel, even pik, hoe heet nieuw. Cohen was in. Even pik mag geweest. Je praat bij die jongen mogelijk. Nee, kussen. Oh, ik. Op de eigen taal, je kan nu niet, dat moet dat niet. Oh, kijk. Hij moet pik, zou je goed uitgaan. Oh, zo. Zeker. Goeie toen nog gehouden, niet, hoe goed je. Oh, Goeie Johnny niet zien, nieuw. Jane, ken je geen week? Mag geweest, het was. Nee, te goed. Engels, ik ken het Ja, Engels. ik weet het niet. Ik kon eigenlijk gewoon niet geweest, Roeder. Hem kan amoro, amor, Sorry. Goos je brief kunt eigenlijk altijd praten wat gaat met. maar weet je dat gewoon is. Because some be at the time, I guess, gewoon niet geweest er hier zo'n shooting. Paasje, Dat zijn we een pauze. waar, Meneer, je verzin, rijden, verzin. John, mij is John in misschien, je hebt toch niet meer als je goed iets vindt. Ik steem je in, hier zo'n show, voor bij mij in Yale. Hier verzin. Makai, ja, soms. In Makai. Australië is heel in, we spelen hier, en zie je, de paarden hier, was ook. I guess, then here we have seen. Dan zien we elkaar gewoon. Ik weet dat met dan zien we het zo naar, dan is het heel meer gaan brokkig pikken, met je was zo. Wat pria, als de kweer, dat zijn niet twee bescheren, die is je kwist, waar blijft bij in de velen. Kijk. Wat ik weet je, zo naar, dan gaan we zien. Nee. Gaan we zien, liefst.
Tje waren wij. En die is toen zeg geen, dat is. Sorry. Maar de vloer, als ik denk ik ook geen, ja. En dat is vooral enig ook. Hallo, We kunnen nog op 10 uur bij. en nu, dan kun je met wat karakteriseren, wat de koeien bevikken met jongens. Het is een kwasser. Nee. Ik ben er naast de vierde nacht. Nee. Nee. Kijk, zo kun je nog op Jalengus. En nu, Hoe is je daar geen er goed essen bij? wel, ik weet je, dat we noemen, in steeds gakkig, tienst met parkje. Heb ik gezien met haar. Zij zijn nog goed met ze. Tienst met parkje. Je kan er veel achter noemen. Nee. Kijk, zo redelijk heel goed. Ja. Nou, Heb ik er weer. Heb ik er weer. nog goed met ze hier. Rob Pieper en Ria Viers. In een deur zijn. Goed, nee. Daarom ging jongens zo bij mijn pieper. In de kiesik. Daarom gaan. Waar veel een vuurst. Met mijn pieper en zijn jam naar mijn chef. Daar heen is hij. Breid. Wel, eigenlijk al en dan. En je prijs zien. Ze. Ik heb zien heen. Het is nu wezen er eigenlijk hier nou. Wel, als ik in hoe ik ken, in de kist, ik wil die pas hou. Len ik nou. Oh, leuk. Zo wij naar Borren nog er eigenlijk hier Dat nou. is een schroef. Gaan je ook zien dat geen echt op zitten. En weer, en weer. Roosjes. Merk met de Wel, rok op zien. maar waar. Als je er niet voor is te houden. Weet, hoe is het gaan? Nee. Tien jaar nog voor zien ze. Dat weet niet. Wel een jaar aan de picknick. Ik schat je ook. Bikken ik zien. Dat kan ik lekker niet. Gewoon zijn brief. Tje beuver. Kunt er een net een pikken. Wel, hij gewoon. Als je in de geen dat even een keer hebben. Pik aan jou. Nee. Ik zie je nog horen jij dat niet. Wel, hij gewoon met moeder aan jou. Wat kan het toch? Wat kan het toch serieus? Heb ik je kind dat onwas te gaan met melk. Nee. Daar rijdt de garen niet bij, dat rustig. Ben hier al in de vast voel, goed toch? Eens. Ik ben gewoon zo brief een neerke. Ik was aan de Randy en daar een zien. Wel, dat gewoon. En dat hoe die chance dan voor en ik ja, dat doe ik. Hoe misschien door die gooi ik daar weer voor ben je te gaan. Wel. U kan doen het. Ik geloof helemaal heel erg goed dat je in de garden. Ja. Wanneer zegt je was zo'n middenservice? Caro uit je advantage. Als we gaan zien uit Engels kamer en zit. Oh, leuk. Je hoort je in de smiddensen. Ze, wanneer zegt je man, en ik heb daar, Smiddensen? en ik heb daar als middenservice. Ja, nee. Ze niet met de naadjes en heel doen. Ze, Ik Steffen en Jenny Gessen nou. ja, ik, oh heel leuk. Dan kun je dat gezeten, ja. Ha, kijk, lekker weer. Ja, tuurlijk zo met hem. Je toen je visser gewoon.
Was zei ik win nog voor aan school uit te zeggen, waar maar ja wachten. Ja dan ga. Ik win nog heel zo geboren uit te zeggen. Zeker. Ik zie je mij dus weet je goed zeggen kan. Ik. Dit zijn met een dragen toe shot eigenlijk. Ik dacht het jaar geworden was ik. De bleef is meestal in het jaar. Nee. Ik had een dag het jaar gehad. Hij is nog Roaike hier is dat is een nummer van de Kelly Francis. Een groot helemaal ga ik hem aan zien. Hij is bij Anje Mechke. Maar het vrouw een hele waar een laat koek. Jay wel niet? Laat koek. Jay in de bij worden. Black laat. Oh hey. Hij is Jay bij hier op een kan hem niet zo. Maar daar aan toe in de vrouw in Nederland. Zei een laat koek zo aan. Nee. Hij is Jay in een dragen toe is Tjouw inderdaad Jesse mee. Toch te wachten, dat was wel zien. Hij is zo Anje Mechke de rat en hij al in de paadje zoals kom ik op broek. Oh maar. Laat was te doen. Laat de wachten. Laat de heen. Ik wacht laat de broek. Oh nee. Laat me heen. Ja, moet zeker. Dat is ook hier. Bekken de vergeet meeste taal. Draai. We hebben zij ook een hem in de Nederland zo. Een halletje. Ach, maar we hebben nog gespreid, is een pleren erin zien. We kunnen ook eens een kaart krijgen. Kon je Heineken heen, jongens, hier had 1901. nee. Ach, toen de rest gewoon mag ik er niet. Want de kwinter de heeft zo. Want ik had het hier zie een pleren. Als look ik alleen. Als geen look ik vrouw. Als jij zegt, dat geen doen ja. Die hebben zo rekest. Maar kijk, dan schat ik in, dat je verder woont er niet aan. Ze zijn doe is als kom maar die geld. Als van daar met zich ook maar zo. Voor je keer, wil mag kan er niet, wil mag kan er niet. Maar misschien is ja, niet is het wil mag kan er niet. Je leest aan de keer, als je kun je heen gaan, ook in de stad, dan kan ook kan zien. Nee, ik kijk maar naar de oors, en de hoofd is. Ik zie je niet echt kennen, weg op je. Waarom mag ik er niet Doen je zo zes keer, één keer toen ik al oog gewoon, waar we liegen kunnen lezen, ja, heen is een dannes, is een vaart. Als je kan nog zien, en dan ik toen je leg ik uit, ach, bro, mag kan er jou, en kan mag ik je gewoon blazen. Ach, het proost dan gewoon, en kan mag ik je blazen. Dat dan mag ik met een dannes, dat er is, dat je wie en je, als dat is bro, mag kan er jou, kaart gewoon, ik doe zo, dat je wie en je. Gezegd doen we gewoon nog terug, nog terug karo, ik ken karra, mag je gewoon ras. Geen karpos, maar een zoals je ziet, dat is toen is er bro, mag kan ja, ik heb het gewoon maar. Gewoon maar. Wat er liggen in mijn kurla, gezegd kunnen glieren.
toen ik leerde van moe reden dan eens. Ik ben beginnen met zijn kundig, als je keer de ton is, ik kan dat kleuren. Goes je zien in het? Broer, mag ik nooit. Hoe, hij was begin. Jimmy, wanneer kijk je in auto gaan, is water? Zij, ja, was mag ik wel eens kwijt. Waar kierskocht bij me, dus en ik goe was zo was creatief. Het hier weer je creatief. Maar hij moest nemen, je kon nemen moeder. Als je jij zijn dat hij op kerst man. Als toen je giers kunt ze nemen, wil ik gaan. Als waar ik al zeggen, misschien dat ze niet in mijn kollig, als gewoon wel op de maan waar tien. Hoe we naar hen? Is Korean. Oh, zes keer heen. Catching goals even neer gezien. Oh, ik kan gewoon dat ik vind. Heel plezierig geweest. Eigenlijk, als je begint gewoon neer te de woonje. Met een en je door de zee zijn. Toen mag 50 misschien. Toen was het voedig zijn zo'n doel. Het was voedig. Toen was voedig een motor. Nu aan een andere zeker. Nu is dat. Ga je goed geboorte. Maar je chronische wend. Bij Isha motor toch. Waar het uitgezet. En geen idee. Ik heb. Graag heb ik zo gemaakt. Dus zijn ik paardenspreeks. Die is natuurlijk de geunis. Gewoon een keer. Ik kan ook toen je woe op lag. Heel ik had pleuren. Waarom steeds een kwak. Toen is ik af. Oh, ik al pijn. Als toen je tjek begon te wezen. Wie weer. Waar kon ik geen pleuren spreeks. Ik wil dat ik in een burg. Kon ik een pleuren spreeks. Ga je niet aan. Ja, maar. Vind ik veel show. Veel motor. En ik heb gezien, tien en night machines. Ik heb mijn paardjes in pikken spreken, dus ik heb een boekje moeder, maar zo spreekt. Ga je zo is tien. En dus ga je hoog. En dus ga je boekje, ik heb 4 machines. Ga je geppelijk. Ga je een kat nooit in de eeuw en hoor. Ach, kom ik kerst. Ga jij weer opnieuw. Kom ik aan de kerst. Zit zo goed toen je kijk naar Gammers. En ik heb al met mijn handen zo aan de Gammers. Wat toen je tuuk aan. En ik heb al toen je tuuk. Ik dacht, kijk, wat is het? Zo zijn toen je tuuk van. Tjoes je een dak, dan kwaai ga je kras. Ga je zo hoog gaan heen. Hier moet je de zin. Toen we blij zoals ga je horen zoals je hem hebt, ga je lief krijg je weg. Zie je mij eentje nog? Ik is kort wij weinig reist, wij is aan moeite. Ja. En je ziet hem bij een 50. Ja, pik ik aan nog. Oh, en dan nog, zei. Hoe zie je hier? Immer een keer klappen. Goh, nee, best wel gedaan is. Nou, goh. Nou, ga je te ben je chef te zien aan de zin. Te ben je chef te zien aan de. Dan ben ik naar zijn tuin, maar voor de zaad brengen. In de badjas. Oh, wie ik. Ga er immer de krieg het. Verder naar een kanaal of als de badjas. Gaat de kroeg. Als mijn broer schokken je.
we moesten gleich de koin, we aan kuttig. Gaat twee met die chefs, die aan misschien kuttig. Nee. Dan go je me eens in mijn voorste zelf. Gewoon wat. Nee. Jay en Battle heb ik niet doen. Oh, maar toch. Ach, je. Zes keer een kleine pauze heb ik steeds. En ik heb gemist. Als waar wat hoe het binnen was ik klein, de toon was. Als we verder zien, waar ons in Naram. Als er wat hoe het binnen bouwen naar Barra. Oh, the other piece came off it there. Shit, okay. Okay, we'll get it after. Ah, it's right on you there. There we go. Sorry. No problem. Waar wat hoe het toen je weer was ik klein. Als ik heb in de nieuwe zien. Waar het trio op nieuwe zien. Als ik heb koning eerst in de nacht was zien. Als ik heb misschien net een goede was zo gesiers, ik komen hier zit de barak. Wel gewoon doen je zo nu je hart. Wat terug het dan. Een koning Stefan terug het. Als we met daar maar nog gaan zien. Als we wel echt, nog 2 jaar kocht, als we koe achter. Of de gemeente is nodig, die ik in de gooi. En misschien, of je niet komt, moest een paasje kunnen be koning. Kom maar goed toch, hoe kan, koe wel aan koe, zeg de wel, hoe kan voelen als de koe. Van nodig in de gooi. Heel zoals, als de barab op koe was zit, heel naar gaan gooi. Weet je hoe, want ben ik de vooraf. Als gooi af. Ach, je gaat een doen je zien, zeker, we zien gaat aan een doen je. Als waar wij woest, het gaat het pechje, ik vind nog de voorstel, als ik waar ik een pechje, ja, waar gevoel heb, in de lampenpan. Vind ik dat fest kunnen zien, misschien heb ik dat uit, de machine bij Billets bekend stoor. Dus wat de licht bekend, wat de licht klommen. Dus, hoos ik heb weer meer zo, nergens niet in de gokkig. Wel, er was oorlog. Maar verder ik er ook een stoor. Waar kan je niet aan, was toch ik de goede familie was toch ook. Als je hier ging, is het niet echt zo. Zover wat koe gewoon massa pikken gespeeld, je misje hoeft ja een paasje machine hier is me bij gewoon. Als maar die tune begin, was de haar pech ja ik toen zo op had ze zo bij elkaar. Hoe kan ik je wel maar koe zegt wel hoe kan voel als je zei nu de gewoon. Zijn derde een beetje. Je misje massa een paasje machine. Of je iets bij mij zien. Hoe je het koekwas. Hoe Je verder het. maar ze ga je vast zo, ik heb een koe was zo, of ze kouwakken in. Ach, je is in je narren, als ga kouwakken, kanstig naar kaastig. Dus, ik ga plegen misschien met z'n gokkig.
ach nu dat we makkelijk in kou, als zijn doel is. Als ze nu je bij ze me voor hoe die dat zo is die maakt de kou als win te goed in de best. Van de vast moest en ik is hem graag is waarbij je de goed in een baas kan in een cave. Ach, dat kan ik gauw een kind. Ga je gewoon niet wel, ach, niet zo tollig is, ach, waarna het dan 4 is, dat is de koelingen. Als heel beschapteef, als is je vast, als waar wat de man schrijft, als waar wat de man heeft. Als dat, als je kun je gecheckt, als je krijg je goed heel gewoon is. Waarom is dat goed in, als je kutje gaan en zo. Dan is dat het koel gelukkig is waar en je moet je chimanangus. Eikö kun je hier kätte? Wat dan ken je toch je, dan ken je toch even drie. Maar goed misschien bij reisje. En daar hij omzien. Nou, maar uit maar ken je toch maar tennis te doen. Ach, we hebben nog ooit wat doen. Kon ik wel niet zo'n orman. Want in de keizer kon ik uit mijn enkels gaan. Goed ik me hen het. Daar rijdt me hen het. Goed ik eten. Am gutschen. Het was een voelig wat voor uit mijn enkels. Kon ik breid me hen het hemels. Kon ik eens een brief rappen. Jamie nee, en niet één week. Wel, schrijven. Zeg hoe het me heen. Wel, als je kwam naar je tachtig, waar mijn eigen kokkie na. Als het was cool met mijn basket, was zo het hem gaan. Het was cool, mode met je. Ga je op een nisje. Als je wel nisje wist, hij wil een cool mode. En mijn basket was hem gaan. Want als je verriest. Wel, even misschien niet, waar het kokkies. En de brede de kokkies op de basket. Ach, mijn basket was zo het hem gaan. Het was cool mode met je. Ga je op een nisje. Zoals je wist, hij wil een cool mode. Als je bijvoorbeeld troeft, bedoel ik ze wat in vooral genierig, heb ik vijandelijk te wachten. Als hij niet met in de wacht op jezus, ja, als hij goed is je weer gaan. Als ik me geef ik daar ook, van de woordjes, of de naar woordjes, brook, naar puin. Partij, die wat er naar pech geen. Ach, gewoon wat je ook in mijn bestjes, wat kan je gaan in de bestjes, ga je waar ze wacht op. Ach, hoe sta een vakkoor beginnen, hoe sta je mag geweten, maar nee, gestuurde die ik kunnen weten, en een baas en een baas. Absoluut, wat ik toch weer qua restje. Ik ben vast gevriend bij mijn goede zelf. Want ik mag het, ja. Hier is een keertje. Maar van dan in middelen voor terug. Ze heeft een middel. Ze mag geweten. Daar is dat de baas. Ik schat je vast kijken. Maar wat topper moest ik wel. Echt was ik. Als wij
een groe loesfeest. Waar kriebel mijn topper. Hij is er al geen week dreamen jij? Waar, Nee. Jij begalt dat gaan. waar was het gekend pikker? Nee. Wij is achter ze winnen. Echt kwastje. Als groe loes. I just interrupt for once. And I haven't got any more after that. I don't think you can stay. Well, when you're cricket, kapitein naar Kais en zo doe is, juist work, ze doen je komen je, dat dan koras ga bola. Hoe dat kan je de cricket. Maar ik het even kijken, de cricket is je van, je kan je, waar zou je ook gaat. En ik heb dan maar eens 8 jaar nooit kon je cricket. Ze hebben je, wat dan niet je maar is net zo. En jij gewoon je zien. Of je kan ik meer kijken, als je eerst als je in town gewoon jij, op de dag kan luisteren, dan gewoon je cricket. Dus ga je in town nog eerst, als je 8 keer met een tiek. Dus bij 8 keer dan gewoon je cricket in de vaak al. Nu is het dus. Dus ga je 8 keer, de 8 keer zien, dan gewoon je cricket ga je vaak al. Jij mag cricket bij omheen. Zo. Jamie, wat kun je bij de skihokken? Of ook je Franse toerist? En deel kinderen maar een dag zitten. En deel. Jamie in de zeeën, weet je, breng me in de zeeën toerist. En ben je terug, er dan nog gaan niet. Lekker niet. Mijn fietsje. Kun je een keer er zachter? Nou, dat gewoon missen met mijn fietsje. Bel je straks met kindjes en zo doe is. Dan ik dat door Westig. Wenf. Ik heb een keer geweest in een raad. Ik heb een keer geweest in waar mijn kinderen thuis gaan zien. Ik sprak ervoor dat je gejuwd dat je Westig zo, tot de Westig. Kon ik dat vier. Ze mag niet zijn. Ze mag kijken. Maar kijken. Oh nee, nee. Bij mij is weinig meer een zeeën. Een zeeën. Oh, de season. Zee. Well, about that, I sinds veel een keer gewoon maar waren. Dus toen nam ik Lucifer voor de dag. Had Lucifer gekregen uit de piano. En ik had de nacht gewoon. Dus er was ook gedaan, zo niet een goede dag uit. Vaak al in vuur of zo. Ach, als ik stil was, wil ik niet kunnen van je restje gaan. All B. Zet een goosje op zin. Oh, zo, nee, ik kan ze zeggen, dan is even zo. Nee, dat is niet mij. Eigenlijk zei het 4. Oh, waar zei het ziet, waar kom je toch? Ga je veel met best en zo doen, is dus. Ik heb een keer aan de tijd, maar gauw kan schijnen, je ziet het niet aan. Ik zei hier en ik kon je kus een zaak voor heen. Wel,
Dat is een commissabeltje. Misschien is je best een beetje gauwelijk koning. Kan je nou jenig ne fietje? Dan ga ik op kans verbieden. Dan ga ik op kans verbieden. Okay. Ik stem je in een battig zier. Wel, ik heb gekeken kwam, maar dat voor ik het pottig vies in de uit. Dus je moet het in de tijd, maar was toch, dan ben ik op kritisch, dan ben ik op een paar stukken heen de weg. Ik stem de boering even niet in. Wel, dan is hem, weet wat ik hem zo, jezus. Nee, echt even zo. Maar zo jullie. Geen week dat ik rij mee in pannenbotjes. Wel, ze pennen moet je gaan wegkomen. Ze pennen moet je gebeuren en karren mag je toch ook luisteren. Waar ik een meisje bij je een rug kwieg. Als Goska, geen was er buiten, hadden we een commissie gegaan. En een rug kwieg. Een goede brief werd veel en wie we goorste zaal. Oh, gewoon wel dat ik het dacht. Ik heb tenminste veel in Bruin Fair, dat was bijna zo'n nergens. Kim je in een dragoer. Waar zit nou? Toch goed. Waar is kerk het? Ik word een dunne naar de weg. Kim de goede toen je een dragoer. Wel, hij veel niet, ik heb het toch goed en je wist toch heen. Hij heeft de stem toch gegroet, nou de kind. Zo, hé. En je wist toch heen. En je verder met de gappen zitten. Zij, verder met. Nee. Ijsje gestoeld. J.L.? Ijsje gecapeeld. Zeker. Ergens, Kim er hier en ik heb een toeskering. Terugweek. En je maakt hier nog eeuwige geboren nog. Je maakt de woorden nog eeuwige geboren nog. Je is in de vast kunnen Zij me vast gewoon. Gewoon zie je hier vast kunnen. Gewoon, wat ga je maken? Niet zo goed. Oh, met teksten, zeker. Nee. Ergens wil het je nog kort bij nergens. Ja, ik ben net het. Ergens besteed is een bouwen. Ze 10 kunnen in de grond nog zullen moeten zoeken. Ergens, wie gaat het doorstuk? Een oorstuk. Maar ik heb graag gekeken. Ik kwam een goeie in de maar ik ook garanteerd hebben. Het was een busje die ook al een stukje Parijs. Het was ook al een kind aan het kiezen. Voor het naar een stil terug. Gewoon met Rutger Kutjof neem ik de peus, de medis. En ik wil zeggen dat er een altijd. Heb ik het gezien? Ja. Dan neem ik weer een grote dus de peus, de medis. Ik zeg zo, ging je me goed zo, ik er rond daar hebben. Ja, heel goed. Ik ben daar heel goed. Zijn er ook niet hier gaat? Wel, moeten we bij de tachtig. Moeten we bij Coutinho. Oh, hé. Ik is rood, rieven vind je omdat er bij airtackers. Wel, heb ik er wel geweest. Moeten we gaan zeggen, moeten we bij Coutinho. Nee. Ik is met het vliegje, roos in Maar het is nog goed. Count op die paas. Een beetje veel zie je vast. Gewoon niet doen, ja. Maar je gaat weer begaan in de shit. Hoe toen je twee zijn? Hoe uit het jaar? Nee. Maar graag lastig. Oké. Gewoon niet doen, ja, in de shit. Gewoon toen je gewoon het. Had ik een San Bimo was.
Ik vroeg een rode blientje. Maar waar. Je maar weer kaart ran, zie ik uit. Gewoon ik had er nog als kind natuurlijk bij. Kaartje. Hoe is het zo? En er zo heen? Hey. Wacht. Ik ben beetje te denken, zo aan over de neten. Worden ze was, worden ze niet. Jimmy en Tori. Waar was je man? En jij woont wat oude jongens, dat we jongens hier gooien. Maar, meer keer met weg. Huis en John Dewey's. We putting nog een zin uit de naam bij keer buiten. Als je hoe toren, wat je weet je nog, bij korrestje, bij elkaar round. En gewoon was zo, ga je zien, voor hem te gwak aan de tien. Geen macht, ga je round zo. Als was je, ze pauze gedaan. Als je round bij elkaar, hoe toren, zo. Schlich die Chinula. Als wij hier Shen, spreken van ze hier. Vergeet je voor hem te gwak aan de tien, wij doen het toren gewoon. Als ja weer round dus. Je aan zich kan dit Chinulas. Ik deed wel nog pauze ook. Ik heb de vaas niet heen. Ah, heb ik in de vaas. Maar, nee, ik weet niet wat een vriendje is. Ik heb een gehad, ik heb een draast. Ze namen wat de huis en John Doe is wat de kwam een deuntje ervoor, wat ze kunnen een guurtje met maken. Kennen de koek dat geven je vindt van dat zoals. Ik heb dat wel uit de grootste pudding, als ik had een naadje vouwig. Als hoe dat zin had ik uit de vouwig, maar ik met Polen aan. Wat er nog een raad aan de jeugd in je spuitje. Als ik er een zin, Polen, mooi te groot. Ach, en ik ben zo als mijn goed, als hoe dat dat. Als geen goede prijs aan. Waar we veel waren goed gepaast. Als we een achter is een doel is als kunt je de kefir. Waar kan het je nu je wat tussen vries van waar dan kun je gereisje was zo. Wat misschien is speelt had ik met toen mijn gehoord, zodat ik heb gezegd voelend van die. Ach, ga ik dat als het was tussen de vries aan vastgeeft. Wel, hoe zat u hier zo garm ging je vooraf. Als gewoon wat, zal toen je me gehoord. Als gewoon wat. Als dat je gekond is één oude dier. Zo gaat, heb ik dat een doel is, zoals ik aan heb, ik had het nemen, dan ga ik Australië. Maar hoe is het, als je geen feestje in bier, natuurlijk een nabat in. Als je merkt, spirit move, en ik de gaskin dat is. Maar met veel zit Highland Clearings. Ja, zeker. Highland Clearings, hakem. Nee hoor. Ja. Kijk, wel een maat. Ja, maar. Kijk. Bouwers kwam hen in de weekend zo gewoon. Meer in een Jeff had het spirit on je mail, bells, spirit on je mail. Wel, nee, we zijn toe. Ga jij? Toe op. Ga jij? Tjalabit. Generic zei. Hij speelt toen veel komachtig, maar weet het niet. Hij moet me voelen als dat, maar wat me keuze staat. Ik ga je maar hoef 300 zitjes. En nee, wacht, maar je moet voelen als hij hoeft een keuze staat. Sorry. Ik wij krijgen een beetje een jaar ook zin naar Arrijk en Teun. Peeg.
Zie ik zo'n dat zie ik, want daar heb ik een tasje. Nee, ik zit nog voor me. Tegen gewoon Goed met jou in toe, dat was koud. nee. Gaat de brein, gaat er. Als Wat ik kan ik het brein met jij morgen? heb je gezegd, ja, ik was zwak. Oh, goed hè? Gewoon dat is een maak spit, dus ik had paar op gejuist. Dus maar de eerste keer gezet toen is, heb ik eigenlijk. Eigenlijk kool zakkers voor mij. Moest je niet, dat je niet, dat ik als per heb gejuist. Oh, roken, hè? Dat kan nooit zo misschien. Nee. Roy, never wisten mensen taal. Maar historisch. Hoe ik er mensen taal op krijg. Maar quick. Ach, ik ga even naar de boer in, dan wist je niet. Nee. Dat ik denk ook, kreeg je weg nog, ik mensen taal. Oh, maar, kom ik boer. Als je toch mag kiezen, kun je maar kom ik boer. Hoe zie je die 9 keer in een trip? Een gewoon verju, cognac, hier is als een ekkels. Als je toch mag kiezen, kun je maar zien. Oh nee. En dan ga ik nu naar Kamartoontje. Ga je eerst doen, is hij doen. Dus dan ga je vastkoelen. Ik kan zo naar vastkoel brengen. Dan ga je Kamartoontje. Heel ik spelen, toch had ik in de Zijn gewoon mensen, goed. Nee. Ik ga graag vastkoel reven, zie je. Dan ga ik. Zie je wel, gewoon een kindje gereden wel naar mensen taal. Je mist wel mag kiezen. Zeker. Zie je hier staat. Ach, waar kom ik boven, ik moest wel mag gewassen. Hoe zie je ook met hen van heen, kastje. Wij, we gaan met zetje kastje, 3 meter moet het kunnen zijn. En ik stel je screenje hier op kreetjes. En ik soort die karo, het soort wel 6 is. Het is zo als ik wezen wees ik het kalenders me hoorst. Ik voor die speel nog een oor zijn. Spanje tiga, zwaaier de gasten die jong zijn. Gewoon misschien zijn. Gewoon misschien voor Catalin. Puur meid. Hij. Zijn er buiten grijn. Jimmy en waarschijnlijk eens gaan terug bij de Rotterdam in de Quogue. Hier is aan de Princeville. Zijn we Quogue hier te zijn? Dan spreek ik de point aan. Oh, maar kun je niet dan? Ik wou zien, ga je gauw. Ga even schudden. Oh. Hij maakt het, wie je gauw gek. En dan wist ik, wie je nu kijken weer maar. Ga even schudden, zoekt mensen. Hij wil weg genoeg gaan. Hij zei, hij gaat het hier zien. Hij is niet, je kwam praten nog wat kletsen kochen. Wat kastelijk. Nee. Hij is in de huis, een keunje kan ze eeuwig zijn. Een hoogste kun je op zijn wat buurt. Maar van je camera misschien maar hier zo. Waar het toren. We peilen erop achter het toren in het tasje. Dat is kunnen maar toen is het gauw. Daar is je heen, ga je nu komen aan van als jij die of dat is hakken die of zo. Ja. Als verder een koning aan die wezen. Nee, wel. Heb ik het Hoe zijn die hier? Zie je de Jeshaken? Jeshaken. Maar vind ik het maar vader. Ik kost je te besteden daar. Kom met vannacht in daar. Jimmy in Sabashoer.
Ha, soms toe, als je een mooi kan een droog niet. Maar hoe ik niet vinden naar wijn, yes. Boven dat ik het naar skiën, naar Lutschen, maar de jakkers met wijn, dat ook kan je. Dat was toe. Kijk. Met paardjes, nou. Ha, dat Mooi. Dus, en dan maar, wat ik misschien een kostje raad, zijn neus, ik heb een kostje mee in de raad. Ik een moft, moft, torig. Oh, ik. Je Joos mag garnish, maar hoe is het zo? Je zeggen niet, hoe is het niet, moet kwastje doen dat dan. Je tussen neetjes en ik moest, maar ze geeft tussen de koers. Zullen wij steeds niks? Torig, mannelijk torig. Hey. Ik is een degene ko. Maar had ik ach, als je aan de niet terug. Hij zegt het weer, dan hebben we een groot moord tegen een beelding. Hij kan kloos. Ik is al raak een feestje. Hallo, hallo. Kan werken. En ik moest, was zo even. Ja. Ik is, dan ga je een ekos voor jou. Maar in deze race waar one krutjes, de Joos mag wel eens. Gaat voor ons voor de genoeg. Hoe is het? Ik ben met Broek, als Had je nieuws zien? verder kon je dingen, verder kon je dingen voor de gauw, nee, wel niet. Nee. Ik is er ook een paardje. Paard, me voorstellen dat je. Oh, hallo. Jimmy voor me rutken bij Eeuwen Sissel. Wees niet eens gewoon rutken me in de Zeeland hier is een principal van de Boston zo voor gezien. Waar moet ik in de zin? Nee. Nog te goed toen je huis gaat heen. Maar goed prokken ga ik. Oké. Ergens aan de huisjes. Nog gooi men nog. Heb het achterhoosjes. Ach, hallo, heb aan de spelen, maar mag koe, waar, het is Prins, een speakbroek, maar mag toch. Oh, zo ik gevat te vinden. Ja. Ga je nee, als je naar het Oscar. Maar aan de kween ga je even beginnen. Maar hoe de hikje, weet je. Oké. Kun je niet aan. Jimmy, bij mijn vriend nog. En dan zeggen ze ga je met een Jack. Hij is een robber. Ga je zin zeggen naar een kutje. En die ik aan klecht. Nee. Veeg me nodige zoers. Nee. Rob, slecht die een saunistje eigenlijk in rekenen saunistje met een beetje helmen. Waar? Amen in de Waar? Ja, dat mag we. Kersen haas. Ik heel erg zeggen dat een vuist. Jij waken? Kersen haas, dat is waar. Ik heel erg zeggen dat een mogen thuis. Ik dacht toen je gewoon niet. Ik hoor wat ik gewoon maar een feestje toen je. Ik zie me, maar wat toen door op huis, ik zie partners. Kijk. Dat is een oor, hè? Waar doe ik dat? Zie je goed dat het een oor, hè? Fijn. Oh, wat peren te glussen komen. Dat merk ik, als een oor goed zeggen. Ja. Jamie in de wat boeit belten en Jenny gaat moet je bij saunistje er was. Maar toen is het post, dat was maar liggen toen je Siano zegt wat belten. Dan gaf ik al zeggen een deel. Dat we in de stal, dat zeggen dat ik het stal.
ben ik gewoon daar, Fredje, kom maar water, dit is een zeeuwend. Oh, waar. Kreeg je de hekels, dus kreeg je weer een geesak in goedje. What do you want, Gaelic story or English? Gaelic. Well, Afrikanen between a Calian Dutch. I was doing in Thai. Kom maar toen, nog waar maar. Ze zijn na mijn chef je kun je weer woorden kun je weer Calian Dutch. En dan schut ik je maar. En ik wil het greep, schut ik. Daar Calian Dutch te gaan nog. Hij is waar zo'n Gaby, wat ik kan me nu jaren, daarbij heb ik het wel heen. Ach, ik had Arabs, was toch eens koksen, zo'n voelig gelezen had. Hij was gewoon wat kapot, gewoon wat. Gewoon heen, ieder genoeg zien, waar kostig, zo kostig, en zo kostig, zo kostig. Dan kan hij, je goed ik in kei. Als me geef me you, blem ik agachisch. So wij hebben cut in the room in the bedroom for the kitchen. En ik was post nu dat bitter. En ik had straks nog geweest en ik ga doen haar shit wel ik. Smee, wat krijg je hier ook eens zo? Een tweede roe, we zeggen, we hadden wat afster, was toch wat voor van doen. Wel, wanneer ik gaat niet, ik ben nu, ik heb nu, je weet een beetje van mij gegeven. Ik kijk er ook eens zo. Ga ik, was dat man, dus ga ik daar nog bij 3 uur in semantiek. Maar als ik in Kagoma de weg, dan had koks, was er zijn tweede roe als een poeder. Give us a brief English version of that? Well, yes. A man mentioned it years ago, Alec Ronald Graham. He was on a cave in a neighbouring house, not very far away from his home. And himself and his mother was living together at the time, before they was married. Anyway, around 9 o'clock, he told them that he'd have to be going home. And all they baked and cooked him to stay for the night. And he didn't. Well, he left for home, anyway, in space of them, he left for home around 9 o'clock or maybe a little after. And he realized himself he wasn't making any headway. He was walking and walking and walking and walking. So finally, he arrived home. I guess the door wasn't locked. And this was sleeping in the bed of the kitchen in the bedroom, and she heard him coming in, and she asked him, "Is that you, Alec?" "Yes, where in the name of God were you until now?" Well, he told her I was in the cave at the Sitcha house, and I left around 9 o'clock or a little after. It's a long time after 9 o'clock now. It's getting early, I think she said. He lit the lamp and he looked at the clock, and it was 3 o'clock in the morning. There was something holding him back. And their clay, it's not a good thing to coax a person too much to stay. If the person is bound to get home. Go to see and read me in verder gooi, hakke. Verder gooi, en je zinnen hebt. Zeg het nog even, misschien zeggen. Nee, ik zie je zinnen niet. En nu is hem tegenhouden. Nee, toen je verjaardag heette hier ook. Say, kijk nog work. Shake. Say, the last person, how do you want it, in English or Gaelic? First. Well, they say that person is
keep a ritual on the cemetery until the next person is buried. Zeker. Ga je zin aan een gaarlijk? Een beeuw. Ga je aan een gaarlijk? Wel, toen je hier wordt, je kan kijken gewoon, dus je te nou kun je hier wordt je nou. Ik heb het hier nu, je wist veel uit, met hoe uit aan nou je het. Zoals ik kijken, spirit, dan zijn een kostje krijg je raad. Je krijgt je wat. Zie je daar uit, je. Hoe weet ik? Twee keer reist? Dan, na spirit, ik kan doen je, haar kostje krijg je van gewoon. Zie het uit, als je weer hier wordt je. Haar toegankelijk. Veel. Dat gewoon, zit er hier. Je ziet daar. Uh, Kijk. En je ziet me in een dag, we zetten het je ook de persen van Echo's. Wel, ik had het toen net nog een gist bekend. Ik heb een verschik hoe ze hebben, ik heb uit gewild. Als naar Pigat heen, dat is een klein kanaarst eten. Ik heb wel het je ook de midden voelen. Dan krijg je een jongens die zeggen aan eerst. Persen van Echo's. Kanaarst in hier. Moet ik het maar zijn? Wat toen je hier wat ik hoor zo zo. En je toen je voor dat ze laten jou. Als ze nee spelen van. Zeker. Als je naar pech geweest, waar ik aan meisje nog. Als meisje als je weer hier moet je. Hoe moest je toen je speelde die week gewoon naar hoe zo. Of dan heel toen je weer. Heel taal. Als ik goed kan staan in kastjes, hou ik hem zo. Als kastjes, ja, vind ik rauw, zeg het gewoon naar het biscuit, als neem ik een keer te goed, als heel erg is. Hij is twee kastjes, vetterij. Maar, Tjien de rotte week dat je naar de jeek toen je stond. Rotte vastkoek naar nonjak. maar, als je jou naar mij schreef, waar het was gewoon een jak. Waar zij zit de houden, kan goed het ongeveer doen. Kan zo niet enige vinden. Wel, dat is een droogspirit, gewoon maar eens van af. Nee. Hij is een bigat was ook kan je. Weet ik. Hij kan je net eens de geugel met hem. Gaat op. Toen is een beetje vast neer dat me heen, maar ga je vrij. De hasje, de kanjek, ik doe niet, het kanstig. Je de kite manager om de geugel. Wel. Hij is er wel maar heeft je de skoer uit zijn winnen. Koos je weer even treek. Gewoon, Tje je niet. wel, soms tussenuit. Ik tje schiel gaan. Wel, van een dunne keek, toen ik met mij druk stoot. Met de keek, met je gemiste in, met gelin in je hospital. En ik van hier, zie je met je volk geloeren van. Je kist een nantieke nis. En dat is toch January geweest. Als ga je zien wat je goed is en zo. Oh, zeker. Zo, ik zou netjes een gras worden. Toen je uit, maar voor te zaten, toen je kamerkel. Oh, maar. Kamerzocht. Oh, nee, maar Wat dan wel een ding in de verre pijl. zeker. Of spuiten kon niet, geen boogjes. Stoor, ik geen boog. En ik zag eens maar klein, maar ik niet. Toen had ik nog pakkets te maken te gaan.
daar je hoofd, ja, die is zo smaken gegaan. Te maken. Maar is het natuurlijk het zelf te maken. Riep daar je hoofd, ja. Te maken. In mijn kamer in mijn kafterstui. Nee, Oh, ik heb me heen of ja, ik ben eens in mijn heen. Nee, Ben ik ben eens in mijn heen. Ja, vier is wel oh kijk, standscherm. shake. Veel oorlog van mij even verder. Ja. Het is hoe niet woord. Je nog veel na te hebben. Wel, hoe niet enkel juist het. En jij? Vergaarlijk. Maar ze toen mag, ze maakt in met zijn neusje. Hij maar. Het elkaar maar zo. Oh, enkel thee, hoe we maar goeren. Voor is vragerig. Boergewicht nu, Jan de Leeuw. Stiep in boeren, kan kom af. Stuur me weer met zwierende karels. Kun je niet aan de Zwabbelsraam. Met zo'n kaarsen waar. Kun je niet aan de Zwabbelsraam en Jiw. Dan heb ik een kaarsen lezen. Kun je niet aan de Zwabbelsraam en nog. Vanaf je nieuwles begin, mist ik je weer de spaarzamen. Jim je in Arnaar. Ha. Ik ga je zien, ik is bijna goed maken. Kijk, het rijdt niet af. Ik kan me niet bestemmen. Ik zit te liegen. Ik kan niet zitten hard als het maar dat huis kan niet aan de af. Het ging je en daar aan waar. Het ging me vierger. Maar hij is niet ook vierger. Met dikke boeren zien nog zuur zien van de hele hoogkamer. 50 uur de Hawaii in de kruis. En hier in de mijne, dan ik de mensen braaks. Dan is het te brengen eerst. Nee, maar de meisje keek, de kies van het pechelen. Dus ik wil het bij zijn. Dat is mooi. Ik zou oorlog hebben de nieuwe Michael. Ha. Maar ik heb toch goed hier nog een keer met de weer naar huis. Meer zal daar denken. Meer een pest, Peter Spaal en een heleboel langs. Kun je zeggen, een vecht is niet op trouw. Een smeertje. Met breren, met gliam. En je neemt de weer raken voor. Als ik jullie eens heb. Veel, zoals ik zijn met mij zegt. Dat ik veel in je hoek had. Als je dat die had. Als je had dat tegen een night uit de peace mode is wat was zien. Ga je daar hier zelf en dan shoot ik. Ga je het ook aan? Ga je Zijn neutje? samen. Nee. Jij hebt het voor die vrienden. Dan mag ik in de spirit bij is. Dan gooi je weer vaak al zwoeg. Wel, dat. Een sheetje misschien. Wel, gewoon misschien. Zwoeg. Maar Johnny Rudy Roe is hier, Riverside. After 3 years to Cleveland, Seattle gebouwd. En ze trek de sleeg en dan ben je kuil. Toom te goed in de eerste merk. Ik ken in de hele voet, trailer dat down. Kief, hij ziet, van kuk op niet de bollen. Kief. Geen dunjes in de hoek aan. En zolang de hier is te goed is, en zo wil hij niet bij op maar was de wijnjas zien. Meer op molen wijnjas. Ach, maar twee, hou, 2 stuk. Als je weg.
agus bha puir de chuispe in de lí. Pwede de... Jij bent in trein? Puir de chuispe in de lí, wat was trú go sitten is. Pwede de gust? Ja. Oh, zeker. Wel echt precies een beetje en in jouw nek was goed er heen. Wel, kon ik Flora McDonald, kon ik in Nick was in de shit. Nee, dat is niet. Pleer is maar je geen Nick was je ook al. Wij Cheshire en het is hier en dat is lang pijns. Agus restri krik wolen van de shit. Agus hoe we zijn, weet je. Agus in de concert ik gehoord. Dus kon ik in Ekos. Kon ik in Nicholas. En laat het de touch is. Patrick McCannis. Agus geëssen gejagarishit. Verjouwelijk aan de streek. Agus wij ben ik in de heen. Agus wie het door maag gedraafd is zeggen, moet je de perlis een beetje zien. Agus tup in de tuppen dan ga je maag, kon ik in je koers. Hoe is het zo? Ik zet er rode vannetjes heen. Het vroeger Schaamthuis waar de flat dat uit de Westfields Nederland. In van rondhuis. Uit de Lijmse Westfields. Hier is het dat je haast. Zeker. Zit er zin ergens aan Nederland? Nee. Nee. Ach, trupt in de trup en dan ga je maag, kon ik in je koers. Verhoren, zin hier. Maar zo zin hè? Wel, en toen ik dat probeerd had, waar toen we wilden, een klein weggejaagd, wij hadden kiwi. Waar toen we wilden en de woers. Zoals wij gekend raad, een schwester, zijn raad. Toen ik dat probeerd had, was ik was en shit. Hij wilde daar was. Hij had een spijt. Zo. Nog zit er weinig gaat al nog. Waar. Dan zijn we in je kreetje naar een proot. Oh, een paar stoelen. Hij moet ondoorlicht. Oké, verder mogen we draaien. Wel, misschien in het Can I ask you maybe just a couple of quick questions in English? Yes. You ever run into Dan R. McDonald? I used to know Dan years and years ago. He often, many of the time he was in here and he played the violin here. He'd come now and again and he'd saw wood with me sometimes. Come and cater. He was good for stories, but he was telling about a story out in some wild country. I guess there was big snakes there. There was an Indian and a Scotchman and an Irishman or an Englishman, and they seen this big snake coiled around a tree. And they started to decide who would give it the saddest death, and the Indian had an axe. He said, I'll give him the saddest death, and he was going to just cut the snake in two halves, and I guess the snake just curled around him, and there was a big lake and hauled him out in the lake. Oh, he was awful interested in crosscut sauce in the early days and sharpened them and violins, of course. He was telling me one. I'll tell you one story he told me. I just remember. He was staying in Queensford that winter at John William McChechern's or Dan Shewy's. He was between the two places. And there was no snow plough on the road at that time. This was in the late 30s.
But after Easter, there was going to be a dance in Kingsville School. They hired Dan Rowley to play. Well, he started over from Queensville when he had dinner, and he walked over, and he stayed at Archie McClellan's, and they were playing, and himself and Archie was playing the most part of the evening. You could see the schoolhouse. He was going to stay at Archie's till a light would come on in the schoolhouse. And they had supper at Archie's, and anyway the light came on in the schoolhouse. Well, he told them that he'd better be keeping down. And there was bare spots, and there was snow in places, no snowplow road then. And they started over, and there was a light of a car came down the Maplebrook Hill. And then it diverted over above Willie McKinnon's house, and he could hear the alders bending and breaking, and at the brook it stopped there. There wasn't a car on the road. But years and years after that, they were hauling that house from Maplebrook to Ray McCachran's house. And they went above Willie McKinnon's house. And at the brook, they stopped at the brook. And that's the forerunner to Rory McDonald thing. When you met in Tyson, you Tyne and Sawish. Yeah, Tyne and Sawish. Flash into the bag water. I hardly speak it. There's only a few people in the area I speak it to. The Williamses up here. But then Hughie McGinnis, he's not here now, he's dead. Not too many around. Jimmy McKay's not around. Well, Raleigh Francis, I suppose.